Het sluierstaart aquarium, of mijn sluierbakje. Na de waterwissel. Jullie merken het. Een totaal ander zicht. Dipstick. Hey. Spotty. Goedemorgen. Nono. Serieus, blub, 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 blub. Whitey. En... Trico. Die kan zo een boos gezicht opzetten. Uiteraard ook de slakken. Deze pak ik niet scherp. Dan gaan we naar deze. Hier zit geen prachtig exemplaar. Ik moet zeggen, de slakken hier in het aquarium zijn ondertussen wel al goed op een paar na. Maar echt een mooi formaatje. Hier heb ik de alg nog even laten zitten. Daar ook. Ik ben er wat mee aan het proberen en het lijkt niet te verergeren, dus ik veronderstel dat het werkt. Er is een beetje andere plantenvoeding erbij. Ik heb ook de drijfplant vanuit de betabak verdeeld tussen de sluierstaartbak en de gezelschap, aquarium en de betabak dan. Maar je ziet, hier is lekker geknipt. Het staat terug zo'n klein beetje ongeveer toch gelijk. Ik ben ook geen kapper. Hier zitten ook nog enkele slakken. Die hangen, dat zijn precies de Siamese tweelingen. Die hangen aan elkaar. Daarboven heb ik er ook nog eentje. Oeps. Omhoog. Proberen van hem dichterbij te trekken. Kijk hoe smooth. Ik begin er te... Ja, begin het toch wel ongeveer te kennen. Het is ook een prachtig exemplaar. Ja, ik ben tevreden met de waterwissel die ik gedaan heb. Nono die denkt daar nog wat eten te vinden. Die is er aan het grazen. Whitey. Spotty die heeft een andere plek gevonden. Dipstick is terug in zijn vertrouwde hoekje. En Trico hangt ook waar hij vaak hangt. Ik weet niet wat er aan die andere kant te zien is. Maar hier hangt hij dus heel vaak. Ik denk ook een slak. Oei, schrok van mij. Ja, die ziet mij niet zo snel aan deze kant. Ik ga het hierbij houden. Jullie zien dat het mooi helder is. Hoewel ik deze middag het onderhoud en de kniebeurt gedaan heb. Ik ben wel blij dat het ook gelukt is deze keer op mijn eentje. Gewoon rustig ganse middag eraan bezig geweest. Maar op een rustig tempo, eerst het sneeuwwerk gedaan, dan een koffietje gaan drinken en daarna even de waterwissel gedaan. En ja, best tevreden over het resultaat. Ik zou zeggen,
Dit was dan de sluistartbak na de waterwissel.